In de theatervoorstelling van FC De Rebellen zit van alles. Muziek, sterke verhalen, humor. Maar met name de hoogte- en dieptepunten van De Rebellen. John de Wolf spreekt bijvoorbeeld emotioneel over het beruchte kaartincident tijdens het WK 94. Dit is een verhaal waar ik altijd moeite mee heb om het te vertellen, maar je hebt het wel vertellen. En er zitten ook een serieuze kantjes aan, dat hoort er ook bij. En ik moet zeggen, het belangrijkste voor ons is dat mensen na de voorstelling razend enthousiast zijn. En zo vertelt oud-Feyenoorder Marcel Mewes over een ruzie met journalist Martijn Krabbedam, die hem standaard een 4 of een 5 als cijfer gaf. Ik zeg, als je dan ook dit doet, hij zei, wat dan? Ja, toen ging hij mijn kop, heb ik hem vastgepakt. En toen heb ik, als het ware achtergeduwd, begon hij te schreeuwen. De volgende dag kreeg ik bij Feyenoord, kreeg hij dat stukje in de krant. De wereld had je bij Feyenoord. Ik had helemaal niks gehoord van niemand meer. En toen kwam Erik Kuren, de manager van Feyenoord, kwam na dat ze naar me toe. Hij zegt, sorry dat wij uit maatschappelijk oogpunt hebben moeten zeggen dat wij jou op het matje hebben geroepen, maar wij zijn erg blij dat de identiteringsjournalist bij zijn stoppen gepakt. En dat is de echte waarheid. Martijn zit in de zaal. Ja, Martijn, klopt het? Ja, cijfers klopt er ook, zeg je. Martijn, die klopt er sowieso met zijn spel. We hebben gelijk aan jou. Ja, ik ben voetballen gestopt, eerlijk aan te geven, eigenlijk omdat ik het niet meer leuk vond. En dat vinden heel veel mensen raar, want die zeggen, ja, het is je hobby. Maar ik zag het eigenlijk als beroep, toen ben ik op 32-jarige leeftijd gestopt. En ik vind dit heel erg leuk om te doen, maar voetbal vroeger, dat was natuurlijk wel mijn passie. De spits, die brak zijn neus. Maar dat wilden ze eigenlijk stilhouden voor de return. Ik gaf hem een hand en ik zei, prettige wedstrijd. En hij, ja, oké, thank you. In datzelfde ogenblik pakte ik zijn neus. En draai hem een pak heen weer. Hoort ook van oud-spelers, die missen soms of vaak het voetbal niet, maar vooral de kleedkamerhumor. En hij zei, je moeder is moe. En toen ging hij mij klopt. Mijn moeder zit in de zaal, man komt er bijna en ze kijkt. Ja, ze zit daar wel. Ja, ja, zo mooi. Dit is een mooie man. Ben je door je man gedaan. Toen hij dat zei, toen zei je moeder is moe, toen zei ik pas 2-2. Ik zei, eerst voor de bal die je krijgt. Ik zei dan, maar ik pak gewoon voor de kaart. Ja, we hebben een filmpje op. Oh. Zo'n man, zo wat een smerige overdreving is dat van Meeuwers. Ja, rood. Daar bestaat geen andere straf voor. Ik heb altijd wel ergens een beetje rebels gedrag vertoond. En in goede tijden, als het goed gaat met de club, dan wordt dat allemaal gewaardeerd. Of dan wordt het geaccepteerd. En zodra het wat minder gaat, dan was je vaak de eerste die op het matje werd geroepen. Maar ja, ik hou wel van een beetje rebels zijn. Ik zou Regie samen met mijn maatje Henk Vrezen en een gezamenlijke vriend, die zou ik in zijn huis overvallen. Dus wij lopen met die bivakmutsen heel stoer en met die knuppel zijn tuin in. Op het moment dat we die tuin in komen, horen we ineens van boven zo heel stoer van, hé, wat moet het in mijn tuin? Dus een van ons die pakt een pistool en die richt hem op Regie. En nou, ik heb echt nog nooit zo snel iemand een raam weer zien doen, luxe flexen naar beneden. Maar ja, weet je, die deur was open, dus wij naar binnen. We hebben het vooral over onszelf, anekdotes. Het publiek weet van tevoren niet wat ze mogen verwachten of kunnen verwachten. En je merkt daarna ja, dat mensen toch razend enthousiast zijn en leuk vinden. En ja, daar doe je het eigenlijk voor. En dat we de trap oplopen, hoorden we slaapkamerdeur op slot. Dus we kwamen bij die slaapkamer boven en wij bonken op die deur en doe open. En dan schiet hij weer kop eraf. En aan de andere kant van de deur hoorden we alleen maar, ja, maar waarom ik kom? Nee, dit is allemaal gebeurd. En de ene keer een beetje naar links en de andere keer een beetje naar rechts. Maar de clue van het verhaal, de verhalen die we vertellen, ja, die baseren we wel op waarheid. Die deur die gaat open. Ik spring tevoorschijn. Nou, Regie. En ik pak hem zo bij zijn dredsbeet. Ik neem hem 2 passen mee de slaapkamer in. Ik gooi hem op bed. Ik ga bovenop hem zitten. Ik pak het pistool. En ik zet het zo op zijn voorhoofd. Het enige wat ik hoorde was, hij scheet echt letterlijk en figuurlijk in zijn broek. Je vertelt mooie verhalen. Ben je ook zelf een paar keer goed in het tootje genomen? Ja, ik ben nog wel een paar keer goed in het tootje. Ik heb nog wel eens bij mijn nanensplit ook gezeten met Regie. En ja, dat hoort er ook bij. Weet je, als je geeft en uitdeelt, dan moet je ook kunnen ontvangen. Al tot het moment deed ik mijn bivakmuts af. En echt huilen van geluk. Hij was zo blij om mij te zien.